Deze beelden worden mede mogelijk gemaakt door bouwbedrijf Rotteveel en ictspecialist.nl. De Boer, ASV wint vandaag heel knap met 2-0 van Staphorst. We hebben een hele goede wedstrijd denk ik van ASV gezien. Ja, zeker denk ik de eerste helft was echt van hoog niveau. Ik denk uiteindelijk qua snelheid, qua spelen, qua doelrijpe kansen. Ja, ik denk dat we wel 4-5 kansen hebben gehad. En dat de 1-0 een magere afspiegeling was van de eerste helft. Ja. Ja, Staphorst die had inderdaad al met 2-3-0 achter kunnen staan met rust. En na rust gelijk die 2-0, dat was ook wel erg lekker. Nee, dat helpt natuurlijk wel. Dus dat is even fijn, 2-0 voor. Alleen het fijne daarvan is ook een gevaar. Dus dat je te veel achterover leunt en dat je hun de kans geeft op 2-1. Nou, die hadden ze kunnen maken en dat was echt een grote kans. Ter Aves denk ik, weet ik niet zeker, maar volgens mij was dat 1-1 met Ben. Nou, daar redt Ben ons. En met goed verdedigen en met goed keeper. Nou, je weet, dat heb ik net tegen de groep ook gezegd, dat zijn de momenten waar het om gaat. Geef je hem weg, krijgen hun doping en denken wij, oh nee, we hebben zo goed gespeeld, 2-0 voor, maar het kan misgaan. Nou ja, dat moet nog wel beter, vind ik zelf. Ik vind dat we te weinig, we hebben wel iets gecreëerd in de tweede helft. We hadden ook de 3-0 kunnen maken, misschien wel moeten maken. Maar dan zie je nog wel dat we nog niet helemaal... fris zijn voor 90 minuten, vind ik. Maar we hebben wel heel degelijk verdedigd en niet zoveel open kansen weggegeven. Je moest ook nog 3 keer wisselen vanwege een blessure. Hoe is het met ze? Ja, dat kan ik nu nog niet helemaal zeggen. Maar goed, dat ziet er natuurlijk altijd in ieder geval 2 van de 3 niet zo goed uit. Dan moet maar even kijken maandag als we gaan verzorgen en trainen hoe het dan lijkt. Maar je weet, ik zeur er nooit over. Alleen het was wel in de wedstrijd dat je 3 keer moet wisselen. Daar moet je wel rekening mee houden. Dus Pascal durfde ik niet als eerste wissel te doen. Dat deed ik Jona. Pascal als tweede wissel moest ik nog 1 achter de hand houden. Nou, het is allemaal goed uitgepakt, zeg maar. Maar goed, het is wel op dat randje zitten. We zitten nog steeds bij de overgang van... Naar kunstgras, dus dat maakt dat je nog niet altijd gas kan geven op trainen. Maar ja, je moet ook wel een beetje gas geven, want dit vraagt wel wat. Dit was wel een 50-50 wedstrijd en wij waren misschien wel iets beter, maar de verschillen zijn niet zo groot. Dus een terechte overwinning, maar we hebben nog wel echt wat te verbeteren. Qua fitheid, maar ook qua spel. De momenten dat we wat rustiger kunnen zijn, dan moeten we ook echt rustiger zijn. Zijn we vaak nog iets te wild met ballen wegkoppen en schieten. Je denkt, ja... Even rustig, was vorige week te erg. Al 10 keer dat je denkt, ja, jongens. Nou, dat was vandaag beter. En zeker de eerste helft was van een prima niveau. Ja. Nou, laten we hopen dat je volgende week dat niveau ook weer kan halen. Want dan wacht er weer een pittige tegenstander, Duno Doorwerth. Ja, voor ASV een onbekende tegenstander. Veel oud-profs in de gelederen. Staan nu met 1-0 achter tegen Urk. Ja, dat wordt weer een uitdaging, denk ik. Ja, weet je, dat vind ik het wel het mooie van de hoofdklasse. En Staphorst, toen ik hier de eerste periode trainer was met ACV, kwam ik ze al tegen. Nu is de tweede periode en ik kwam ze tegen met ONS of Drachter Boys. Er zijn ook spelers die gewoon 13, 14, 15 jaar, volgens mij zelfs een langer, daar lopen. Dat is wel mooi om te zien dat een club zo uit traditie bestaat. Met goede topamateurvoetballers. Nou, ik vind het wel heel mooi dat we hoofdklasse spelen. We wouden natuurlijk heel graag erin blijven, derde divisie. Maar ik denk wel, het publiek kan genieten van mooi voetbal. Echt zaterdag voetbal. Dus en Duno, goede ploeg. Allemaal profs, ik heb geen idee. We gaan het zien. Ja, we gaan het inderdaad zien volgende week. Succes weer met de voorbereiding. En tot volgende week in Doorwerth. Dankjewel. Deze beelden werden mede mogelijk gemaakt door bouwbedrijf Rotteveel en ictspecialist.nl.